Blij dat u bent wezen stemmen? Ja, ik vind dat we moeten gebruik maken van dit recht, hè. Denkt u dat uw stem wat helpt? Ik hoop het. Zeker weten doe je het nooit. Want het zou wel altijd coalitie worden, zeker in Almelo met zoveel mensen, partijen. Heb je kunnen vinden waar u wou stemmen? Bijna niet. We gaan toch wel even Almelo. Voor gemeenteraad en dit voor het referendum. Ja, ik wil mijn stem niet verloren laten gaan. Maar ik heb wel verschillende stemwijzers gebruikt om nou te kijken waar ik in Almelo het beste thuis hoor. Dus ik heb heel bewust gekeken naar de items die in Almelo spelen en hoe de partijen daarover denken. En toen ben ik op een partij uitgekomen en toen dacht ik, ja, dit is oké. Gaan we niet stemmen, morgen wordt niet meer praten, hè? Dat weet ik wel. Ja, nou, kijk en daarom gaan we maar hier stemmen. Ik heb wel op een lokale partij gestemd. Niet op een van de grote partijen van Nederland. Bewust, omdat ik denk dat, of ik hoop dat zij wel ook lokaal hier in de gemeente wat meer kunnen betekenen dan de andere partijen de afgelopen jaren hebben gedaan. Het is goed druk geweest al. Ja. Het is op de vroege morgen waren er veel mensen uit bed om te stemmen. Maar nu stemmen hier ook veel mensen die hier werken. Dat is zeker waar. We zien heel veel mensen die hier werken, zien we hier ook voorbij komen. Volgens mij kan er alle stembiljetten niet in. Nee, dat denk ik ook niet, maar daar hebben we altijd nog een oplossing voor. Dat is een tweede kliko die hier achter staat. Dat.